Hey beste kijkers, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Tips en Trucs. Wat ik jullie vandaag ga laten zien is hoe je een magneetfilter plaatst bij een stadsverwarmingsunit. En deze plaatsen we op de aanvoerleiding richting de verdeler. Dus al het water voor 95 tot 99% wordt gereinigd voordat het de verdeler in gaat. En het zorgt er weer voor dat de pomp schoon blijft, de debietmeters die ik later ga plaatsen, die blijven mooi schoon en alles gaat gewoon veel langer mee. Nou, verwacht je eigenlijk dat de stadsverwarming schoon is, maar dat is echt niet zo. Ik heb dus wel eens dennennaalden eruit gehaald. Dus daarom altijd een magneetfilter op de aanvoerleiding richting jullie installatie. Dan is die installatie in ieder geval beveiligd op vervuiling vanuit de stadsverwarming. En zorg ervoor dat het water is afgesloten, kogelkranen dicht. Je tapt weer de installatie af. En dan pak je weer een magneetfilter. Ik blijf het zeggen, ik heb een gruwelijke hekel aan plastic. Jongens, gebruik het gewoon niet. Het is niet nodig. Het is een product dat honderden jaren meegaat, als het ooit überhaupt wel weggaat, voor het beschermen van een magneet. En wat warteltjes met ringetjes. Dat moet ook gewoon in papier kunnen. Magneetfilter. Aanvoer loopt omhoog. Er staat een pijltje op. Omhoog. Hij kan ook gedraaid worden voor horizontale leidingen enzovoort. Magneetfilter minimaal 1 keer per jaar reinigen. Is hij nou zwaar vervuild, dan kan je hem 2 keer per jaar reinigen. Moet je hem vaker als 2 keer per jaar reinigen, dan kan je beter je installatie spoelen. En dat leg ik een andere keer uit hoe je dat doet. Dus, druk eraf. Snijmesje, ik gebruik altijd een ratelsnijmes, dat werkt het fijnste. Het mooie is van dit filter, je kan hem horizontaal houden en dan kan je dus de koppeling aandraaien terwijl je het filter vasthoudt. De bovenste koppeling. Ja, die zit goed. Zet je heel voorzichtig het magneet eroverheen. Hierachter zit een beugeltje, die klikt hierachter in. Gewoon met beleid. Klik, klaar. Kraantje recht zetten. En het zou mooi zijn als de fabrikant weer even een labeltje erbij geeft. Deden ze voorheen wel, nou niet meer. Met niet op bijvullen. Want op het moment dat je hierop bij gaat vullen, dan blaas je dus al het vuil weer in de installatie. Met grote schade tot gevolg. Dus het mooiste is, even een labeltje. Desnoods maak je zelf een labeltje. Niet op bijvullen of afblijven of iets geks. Maar dat het duidelijk is dat je hem hier niet op bij mag vullen. Maximaal 2 keer per jaar reinigen. Moet je hem vaker reinigen, kan je beter de installatie spoelen. Bedankt voor het kijken, even een duimpje omhoog en dan zie je mij weer de volgende keer.